Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. Het houdt me net op mij de Cambuurjournaals, want ja, er ben ik alweer wedstrijden van Cambuur. Treien in zo'n dagen om krek te wezen. De eerste tjen Top Os waard woen met 3-0 en dan wacht het Jong Ajax. Een wijziging in de basisopstelling van Cambuur, een noodzakelijke wijziging, want Mees Hoedemakers is schorst door de gele kaart die hij kreeg in Top Os. Hij wordt vervangen door Jasper Ter Heide. Speler waar Henk de Jong net aan twijfelen had. Hier is de kiezer kent voor Mitchell Paulus, alleen Mitchell is geblesseerd. De manier hoe Ajax speelt, hè, dat ken ik met Robbie en Traoré achterkant wijzen. Ja, zoals ik nog met Robben Moulin misschien spelen ken, een echte voetballer. Maar ik denk dat we zelf dan te kwart door. En Jasper had het al te spelen. Hè. Die heb ik op de training in de laatste weken constant al maar die kaart ziet eraan te komen. Dus daar heb ik alle vertrouwen in. Het is een pitbulltje, maar die ik nog heel aardig kan voetballen. Dus dat moet wel goed uitpakken. Voor Ter Heide is het bijzonder. Hij mij voor het eerst zoend 6 oktober weer in de basis staat. Doet in Helmond Sport. Nou dus in Jong Ajax. En lid dat nou correct, zien oude club wezen. Je zag het al gelijk eigenlijk, de meeste keer gele kaart. Dus dan wist ik al een beetje van, nou ja, ik zou wel moeten spelen vrijdag. En uitgerekend tegen Jong Ajax. Dus hartstikke mooi en ik heb er super veel zin in. En kijk ernaar uit. En dan de wedstrijd. Cambuur begint goed aan die wedstrijd. Want hier werd de onval aan de linkerkant opzet via Robin Moulin. En wat is het een heerlijke paas op de voortsprintende Isaac Calon. En dit hier in de beginfase van de wedstrijd eigenlijk al de vastsprong voor Cambuur wezen hadden. Maar de rappe onvaller van de Jouters die leppelt hem oer de goal van Kjell Scherpenhinne. En zo pakt Cambuur net de vastsprong. Maar bleef het 0-0. En het zo een beetje het euvel worden van Cambuur in deze wedstrijd, namelijk het heel slordig omgaan met de kansen. Want dit is Nick Dodeman en die komt ook alleen voor die keeper van Jong Ajax. Ja, die hier er ook in mocht. Hè. Dat zijn prachtige kansen. En zo had Cambuur 10 minuten neder gewoon om 2 joekels van kansen te creëren. En is de stand nog altijd 0-0. En dat kun je opbreken in een zinstander als Jong Ajax. Let even op dit moment, want hier krijgt Sambisa de bal. En die verspielt het er. En hij bleef eigenlijk hinkepinkend achter. Maar Ajax gaat gewoon terug. Laat de bal breed. En dat is Unuvar die in tweede instantie de bal achter Sonny Stevens krijgt. En in plaats van een vastsprong voor Cambuur staan de Amsterdammers op een 1-0 vastsprong. Goed 20 minuten spelen. Maar het had gevolgen deze actie van de linkervleugelverdediger van Cambuur, Sambisa. Want hier gaat Sambisa eigenlijk on het verstappen, laten we het samen zeggen. En dan verliest hij de bal en profiteert Ajax. En dat betekent dat het gevolgen had, want Sambisa zal net verder kennen. Eerst nog eventjes deze onval meenemen. De paas is prima van Warmerdam. En zo gaat Ajax onder de leiding. En dan zien we de bewegingen al van de fysiotherapeut van Cambuur, Harvey Bisschop. Die zei van ja, wissel maar met die verdediger. Want die kan dus net verder. Dat is een aderlating van Cambuur. Sambisa eruit, hij had echt pine. En dat gebeurt hier bij het oornemen van die bal. Verstapt hij hem. Ja, en dan is Cambuur de bal kwijt. En pakt Ajax de goal. En daar gaat Sambisa. Dat ziet er net echt heel lekker uit. Alex Bangura zal de vervanger worden. Daar is hij al. En dat betekent dat Ajax goed een verdediging onrent die misschien wel een tikkie minder is als dat het met Sambisa het geval is. Nou ja, of dat het nou precies het geval is, dat weet ik net. Maar hier komt wel een grote kans voor de Amsterdammers die keurig gepareerd wordt door de keeper van Cambuur, Sonny Stevens. En dan Cambuur zelfs weer, maar Robert Muren. Die zucht dat er een prima sprintje lutsen werd door Nick Dodeman. Normaal sprutsen de koning van de assist. En ook kwam hij 2 keer zelfs in kansrijke positie. En dat betekent dat ik dit geen goal wordt. En dat betekent dat Cambuur nog altijd achter de feiten en Ajax onrent. Wiels de kansen er wel degelijk binnen. Hier is het Muren, die leppelt hem krek weg voor ons. Keeper maakt de hoek goed liet trouwens. Maar goed, dit hier hem ook wezen kunnen op slag van rest. Het is het al hier krek net. En zo constateren we dat Cambuur een protte kansen gewoon had, maar net scorekind had. Dat is net des Cambuurs, want normaal sprutsen weten ze daar wel hier mee. En dit hakbaltje van Jasper Ter Heide. Ja, jongen, stel je voor dat die erin ging weer. Het in je oude club zou scoren, dat hier prachtig was. Maar de realiteit is vaak hudder als de wens, zullen we maar zeggen. Dan komt er hier balverlies van Cambuur. En dan kan Cambuur er als een speer uitkomen. Dan is het Dodeman die hem naar de rechterkant leidt. En is het Muren die het verwoestend uithelpt. Er zit nog wel eventjes de voestenchannel van Kjell Scherpen, maar hij hangt. En dat is een prachtig moment voor zelfs, want dan ben we nog maar
maar een lietse 4 minuten onderwijs in de tweede helft. En dan gloort er hoop bij Cambuur om toch met 3 punten uit Amsterdam bij te komen. Het is natuurlijk heel matig uit verdediging toch de ploeg van Ajax, maar het wil ik perfect aanmaken in een snelle omschakeling in een goed schot. En die keeper wie geweldig, Kjell Scherpen, maar deze moet hij dan toch gaan litten. Muren maakt zijn 24e goal, zijn 50ste in totaal voor Cambuur. Het zijn mooie cijfers, maar ja, nou moet je nog de overwinning hebben, want ooit had die cijfers wat minder glans als bij een 3-punter. En die 3-punter hier echt komen kunnen als het schot van Isaac Calon erin ging weer. Maar waar stuit het er op die keeper Kjell Scherpen? En zo is Cambuur op ziek naar de beslissende treffer, want dat zou het wel eens willen kennen. Hier weer nog een kopbal van Ajax Nice. Nou, een grote kans kan het echt net echt nemen. Ja, en dan begint de tijd te staan gewoon echt in het nadeel te spelen. Oh, sjoch, daar is Sambisa op krukken, die had hij ondertussen gekregen. Dat ziet er dus inderdaad net lekker uit. Hij sjocht hoe zijn ploeg aan het wrakselen is, aan het kansen creëren is, aan het bezieken om toch die belangrijke 3 punten te pakken. Oeps, daar liet Kjell Scherpen de bal nog even vallen. Maar dan zit er gelukkig voor Ajax nog een verdediger op de linie. Hij, afkomstig van Emmen, keepte een hele goede wedstrijd. Kjell Scherpen. En dan is het de absolute slotfase, de dying seconds van de wedstrijd. En wat gebeurt er? Hier komt Traoré nog in kansrijke positie. Maakt hij het dan al voor Ajax? Nee, dat doet hij net. Want het is keeper Sonny Stevens die op een heel attent is. Het hier samenwerken verliezen ze in de slotfase van Ajax. Want wat een enorme mogelijkheid is dit. Op het randje van Boetenspul, maar hij maait terug. En dan kan Lassina Traoré de bal er krek net in krijgen. En bloot het op de toekomst in Amsterdam 1-1. En dat moeten we toch puntverlies voor Cambuur nemen, want de overwinning had er wel degelijk in zitten, 700 kansen. Maar het bleef dus bij een gelijkspel op de toekomst in Amsterdam. Ik vind dat we wat moeizaam starten. En dat hier misschien niet maar de wedstrijd van 2 dagen geleden of 2 hele dagen geleden te maken. Het veld is even oors. Het is toch gewoon veld is vroeg oors. En die belasting eventjes van de Keihuddenveld naar dit. Ja, hier hebben we moeite mee. Daarna namen we het wel. Ik vond dat we voor die 0 van hun 2 dikke kansen. Ja, en Scherpen is, Chenu is altijd, het is krijgen we die goal vol. Het is ook samen met die grote kerel. Ja, die pakt een paar ballen eruit, ongelooflijk. En dat had er de hele eerste helft in. Nou, de voornaamste in de verloop van de eerste helft dat we de bovenal onder controle kregen. Dan hebben we nog kansen gehad. Zij kregen de kans op 2-0. Maar daarna ja, wij hier met rust zien we 4-2 voorstaan maken. Ja, na de rust hadden wij minder kansen. Hier we het beter onder controle. Alleen in het laatste toen leidt wat hier. Maar toen kregen zij die in de dikke kans nog. Hè. Maar het is in ieder geval een terecht gelijkspel. Dat hebben we dik verdienen. Ja, we hier mij qua kansen winnen maar. Als je de eerste helft ziet, krijgen we veel kansen. Ik denk misschien 5 of 6 grote kansen. Misschien met een balletje breed, dat hij gewoon ingetikt kan worden. Maar uiteindelijk win je hem niet, maar je verliest hem ook niet. Die treffen, want je joeg net een heel soort voort, maar je komt wel op een 1-0 te staan. Wat badde de krijgt bij die seatline? Het lieke kijkt al verspielen Sambis uit de bal, maar ja, het werkt wat meer ongelukkig, want hij glierde uit of zo. Wat gebeurde er? Ja, hij ging door zijn enkel, dus heel ongelukkig komen we op achterstand en hij verstapt zich. Ja, die jongen zat erin en die bal leidt erin. Dus ja, dat zijn ongelukkige chingoals. En dit is de stand. Cambuur nog altijd bovenaan. Zo'n 50 punten uit 24 wedstrijden. De Graafschap komt op 4 punten. Almere en NAC Breda met beide 50 punten in de slipstream van die 2. Onderaan nog altijd FC Den Bosch met 13 punten uit 24 wedstrijden. Ontzaf je dit Cambuur-journaal. Man, je speelt het Cambuur weer uit tegen Jong FC Utrecht. En dat betekent dat wij er op 10 is die weer binnen. Maar een nice journaal. Ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.